Ja, nu zijn we terug hier. Schöne Nummer te alle jint. Schöne dag voor jou. Jack Reimer, Thiessen, wir reden über das Thema von Grult Junt Nich. Über uns Plautdietsch Volk, von wo wir gekommen sind. Wir haben von 10 bis 12 Botschaften. Mit Fernsehen, wenn die alle anhören dürfen. Wir reden über uns Gemeinschaft, uns Plautdietsch Volk, die Gemeinschaft mit dem Judenvolk. So verstehen wir die Offenbarung. Was ist der Herr jetzt von da für uns, von wo sind wir gekommen. So ja, hört ihr an und lasst der Herr jetzt dahin schaffen. Wir reden nu wieder von wie wir ein freie Video abgeben. En dan fuhren wir nach Jerusalem. En dan gingen wij ferry bij Jerusalem zaten, wo wir op einmal an, dat is een Fehler geworden, maar die wat onze tickets en onze hotels bestellt haben. Wir sollen mit einer ganz großen anderen Herde ein paar Basteln von unseren Freunden von Vancouver, von Kanada, die wat de toekomst dort aanleiden, die we zullen met die lied top, oder met die grote herd mensen top in een hotel, daar zullen we slopen daarna. Daar zullen we zijn. En op eenmaal waar we aan, dat is een felle geworden, en zijn daar een paar basteln, die weer schofbasteln, de mensen, aber een paar van die basteln, de mensen, die we met aan zijn, die zijn in een ander hotel worden aangedaan, der in Fehler. En nu zijn we in een ander hotel als we dachten we zullen zijn. Dat schafft ook alles, we bloß amakkelijk. We moesten iedere dag maar 20 minuten oder so met de bus fahren, te jedes Mal, wenn we in breaktime hadden, oder wenn we een pauze hadden, waar onze top komen, wat dat 3 Mal dag wäre, moesten we allemaal 20 minuten fahren met een shuttlebus naar ons hotel, naar een ander hotel. Aber wir noch nicht so lange wie das andere Hotel was, dann wird uns das klar, was der Fehler hat so tun. Das wird gar nicht ein Fehler. Bei manchen ja, aber nicht bei Gott. Da wird nicht gesagt, was wir ein anderes Hotel wären. Ein Tag kommen unsere Jungs mit mir und sagen, Dad, das ist ein Mensch bitte. Das ist ein alter Mann, der jeder Tag morgens eine Geschichte vertelt. Het is 93-jarige jüdischer gewesener Soldat. En die steht da einmal bitte, jeder Tag morgens. En da sind Sachen, da sind Steiler, en da ist ein fijne Platz zum Reden. En dann sagen sie, dass das Hotel, diese Kibbutz, das ist ein bisschen eine herausche Kolonie, das ist in Dart von manchen Top eigentlich steht. En dort haben sie einen ganz angereichten Hotel, ein Tourist Resort. En dat als hij op een ei was, en hij zegt dat dit biedt land, dat heeft hij geërven, wenn 70 jaar terug was de krijg aanweer aan Israël, dat Israël los wordt van Engeland, van de British. Wat Ben Gurion zijn bataljon van soldaten, zijn soldatengroep, wat die daar op dem ei was, dem krijg gewonnen. Dat de sleutel weer, wat de omdraai weer van dat Engeland terugbakken deed, en dat Israël vrij werd, oder independence kreeg, die kreeg, werd op dem eiwel gewonnen, en hij is 93 jaar oud, en hij is de enige soldaat wat vandaag nog leeft, wat aan dem kreeg gewaast is, wat dat boven je vet had voor de vrijheid van Israël, en Israël is daar dat vrij geworden, en op des borg, daar leeft hij nu en dat heeft hij geërven en dat ganze kibbutz dat eent hij en hij is nog de oudste mens wat leeft, wat dat met beleefd heeft. Oké, nu zijn we al hier. We reden van de verzoeningsboodschap naar Israël vieren en we willen de wichtigste mensen treffen wat mogelijk is en die willen deze verzoeningsboodschap wat aankomen op de stad wird het neidigste veld, wird het meeste wat uitdoen, dat God den vlucht van ons in ander afnemen kan. Niet heel verstaan. Te wat we moeten bij een andere kibbutz, bij een ander hotel slopen. En dan nächste dag morgens, dan moet we dat klaar dat we in. En onze vriend van Bolivia, dat we daar willen alle zijn. Dan hebben we de Geschichte aanhören. En dan komt es alle 93 Monate, waar we deel vangt aan te nobelen, te vertalen ze in die Geschichte.
En vertelde het alle verlengd, dat hij is alleen eeuwig gebleven. Hij heeft pot van de soldatengroep was. Ben Gurion, de eerste prime minister van Israël. En die is zo lang weg, maar die weer dat met aan, die weer de leider van die groep. Hij had hem kregen gewonnen en hij had het bij het land kunnen chepen, dem Eiver, dem Borg, en zijn huis daar opgesteld, de ganze kibbutz, het hotel over dem, en hij is 93 jaar oud, en zijn nu komen schon veranderd te halen. En we slopen daar en hij vertelt ons dat. En dan weet ik dat, dit is mijn moment. Dan sta ik op, dan ga ik naar dem oude onkel en vraag ik hem, als ik hem wat zeggen kan. Ja, sagt er, geen probleem. Dan zei ik hem dat, we zijn Plautdietsche mensen, we zijn een Duitse volk, we komen van noordelijke kant van eerst einmal her van Duitsland of van Holland. En ja, hij weet goed, hij kent goed de wereld. En dan zeg ik, naar Rusland, oh, dan check ik dan weer op. Rusland, ja, ik zeg, we gaan, dan erkläre ik, dan komen we ook daarheen, hij kent dat wereld, ik zeg, oh, oké, Rusland, ja, naar Canada, zie. En ik kan gleich vertalen met hem. Dan zei ik hem, we weer een noekomenschaft van Duitse volk. En ik zei te hem dat, we zijn in Israël gekomen om je te zeggen dat we gleich hier. Ja, dat is toch ook goed. Dan had hij hier im leven. En vertelde ik hem dat Elisha daar weer, dat het Jüdische Meer weer, en wat allemaal, en dat een Knarische weer. En dat hij hem zei voor je, dat rekent dat zeer veel dat we in ons horen in een Jüdische kerkje metgebracht. Dat rekende veel. En dan, dat een beetje tijd had houden, hij daarheen kwam weer dan vroeg ik hem als, ik zei te hem dat we zijn gekomen, om hem te zeggen dat we als een familie en ons vriendschap en ons ganse volk, dat we zijn gekomen om te zeggen dat we weer aardig. Als we en Hitler zijn Fußbahnen wären en als we dat deel hadden dat we zijn volk en zijn mensen aanbrachten, wie komen we daarheen en zeggen we zijn wie weer aardig en wie hebben het grootste gedaan, wie hebben het overhoven en wie hebben gezegd dat we zijn de christen en de Juden existen niet meer, de Jüdische volk heeft niks meer voor God en al dat, ik verzijn me daar met hem, en ik had die, en je het ver beziet me en onze Tjinger beziet me en we stonden daar en we praten aan om vergeving, om verzijning, om heiling. En dan zegt hij dat alles goed zo. Ik kan je zijn. Ik zei wat je doet, dat is fijn. Ik wil je een fijne familie hebben. Je zal wieder zo God in volk alle zijn. En hij zegt het is alles goed zo. Dat is zeer fijn, zegt hij. Vreemd me wat je doet. Maar hij zei, één stuk wat niet passiert. Ik zei, ik zie 93 jaar oud. Ik heb het vandaag nog tweemaal dit vergeef en dit één stuk wat niet passieren. Dat wat die ons aandeden, dat Hitler en dat die ons doodmaken en ons volk gezegd uitgeroden, dat ene ding, dat wil ik niet vergeven. Nou, het draait zich aan, ging fit. En dat heb ik niet beleefd, nog niet hier, en ik had het niet op zijn gerekend. Alle 93 jaar zo'n man, vreet zich wat we doen, als ons goed, zijn ons, maar hij zegt vergeven, jet niet, dat wil ik niet. Dat is te graf geworden. En kijk door dat moment, zegt de Heilige Geest, Frank, die dad in de watch. Die dad in de klok. Ah ja, ik had het al geleerd dat wanneer ik mijn Jud wil scharen, en wanneer ik een Jud wat wil zeggen dat hij mij wat zal geven, dan moet ik twee dingen hebben. Eén is afschaf, inheritance, afgoed. Nakomenschap van familie, dat is een Jud zeer veel waard. Tweitens, dat moet value hebben, dat moet wat aanhouden, dat moet wat gekost hebben. Nou ja, ons houdt alles gekost. Mijn klok en onze reis had beides met afgoed te doen. En hier sta ik voor een 93 jaar zo'n man wat dat niet wel zo hard en niet kan aan zijn hart vergeven, want die bitternis is te groot. De bittere wortel is te groot. En dan kom ik nog eenmaal naar hem
Dan fange ik aan hem te vertellen van mijn klok. Ik zei, ik had een vader, die is 21 jaar oud. En ik had hem gevraagd, dan fiets ging die zijn uur groot op. Vader, je vleeg, du hast in die huis, die vader aangenomen. En die is 21 jaar oud. Fiets had ik hem zijn ganze attention. Dan werd ik ganz opmerksam. Dan zei ik, ja. Dan zei ik aan dat mijn vader is teruggefahren in een ander land en hij heeft me een geschenk gegeven. Een dierengeschenk. En ik heb me een klok gekocht. En die heb ik hier. En ik wondered, als wanneer ik hem die klok geven wil. Als dat wordt genoeg zijn dat hij wordt aanvangen te denken, als hij dan opeens wordt walen, wordt ik meen het zo. Ik vraag die om vergeving. En dan kan ik zeggen dat nu duidelijk ergens wordt. De oude man staat daar, hij wordt stil. Hij zegt niet en hij ging niet meer weg. Hij zegt niks, ging niet weg. Dan zeg ik, Alicia, dat Jüdische tekstje wat we daar met hadden, zei ik, Alicia, kom hier. En ik wist dat van Jüdische man, dat wanneer de Jüdische tekstje im jaar wat dichtbij komen, dat we niet de rechte gedei. Dat is een culture en er gewaarheid, dat is niet sehr goed. Ze zijn niet goed gelernt, aber de persoonlijke contact tussen mannen en vrouwen is besonders niet een oude man met een jonge meal. Maar ik wou me dat we de einzige meal wat we met hadden, en ik was dat we een teken van, dat we hadden ons hart aan een Juden aangestoken, en die hadden we metgebracht. En dan vroeg ik hem, als anderen würden dood zijn, wanneer Alicia hem deze klok wordt brengen. En dan, we hebben dat goud. Dan gaf ik Alicia die klok, mijn wristwatch. En Alicia ging, ik merkte hem alle 3 jaar zo man, die man zijn arm aan. Dan brak dat op. Dan zei hij, ja, nu wil ik vergeven. Die moment, wil ik nou eens vergeten. Dat we een ganze gottesding van 2007 aan, waar ik in North Carolina zat, en de stem van hem val Frank, du in je volk, je geloof je hebt de Juden vertuscht. Wat des dag, wat ik doe op des eiver, op des kibbutz, en deze kibbutz, op des eiver, wie des alle zo dood woont in Thuisweer, en die dort topbruk, en han je des weer door met afgud van Zara vriendschap, de klok van mijn vader, en de Jüdische meal, wat de First Nation Indianer weer van Canada, we zijn daar bij deze kibbutz met zeugen en Unterstattung mit unserem Freund, Dietsche Freund von Jessel, die zweite Freund von Bolivia. Wir stehen hier als 12 Menschen. Und das alle Mann. Und die bracht hier taub und die sagt, ja, nu wil ik vergeven. Und dann sagt er noch ein Ding, dann sagt er, Frank, weet je wat? Ik zie oud. Ik leef niet heel lang, sagt er. Hij zegt dat mijn grootje, uw jong, whatever dat weet, die heeft met first de 12-jarige mitzvah vast, met dem jongen wordt aangezien wordt als een man. En dat is zijn nakomenschap, de jongste, wat nu een man worden wordt, en hij zegt dat die jong, wanneer ik met dan leef, dan geef ik hem deze klok, als een aandenken dat aan mijn generation, dat wat zo lang blijven als worden kan, als een aandenken, als een teken van dat we ons verzeind. En sagte, en ik word het 40 aan mijn wil aanschrijven, aan mijn testament, wanneer ik opeens dood zie, ver des jongens in 12 jaar het vast af, dan wordt op die dag wat de jongen deze klok krijgen. Dit is de geschichte wat ik in ongeveer 10 jaar aan ons leven ramgenomen heb. En we hadden weinig van gereed.
Deze laatste week heb ik mir Zeit genomen, um dit Videotape für eine Ursache. Das sind zoveel mensen die haben mich angefragt und gefragt, Frank, vertel deze Geschichte mal. Sei die deutsche Menschen mal, was der Fähigkeit ist, willst. Das sind zoveel mensen wat da an fehlt, wat dat noch leren. En in zoveel zinnen wat het niet meer weten. Dat ze da noch leren. Den fehlt het te weten. Dat wat die gedaan hebben, dat we te God in beroepen hebben als frapranners, als verranners, als zo'n mensen wat, dat zijn frapt eraan, dat een zoveel onderkenning herankomen. Wat zeer interessant is, dat krijgt dezelfde tijd wat we in North Carolina waren. Wat God ons deze openbaring gegeven deed, dat we een opdracht hadden ons te verzinnen met het Israëlische volk. Krijgt die tijd, komt dan een Marnitische jonge meal, een jonge Tsjechtje, en ik geloof je zaster van de kerk, wat ons niet zeggen kan, maar ik weet vanaf waar het is. Die komt naar mijn vrouw, naar Sarah, en zegt een profetische woord. En ze zegt dat op die reis, waar je boven zijn, en dat wat God in, en ze wist niets van dit aan. Die wist niets van dit aan wat ik je niet zei. En die jonge gläubige Zaster komt naar mijn vrouw zeggen dat op die reis, waar je boven zijn, op die reis wat je aangevangen hier nu, je worden verabrennen, en dat wordt vielleicht zo spannend weer aan je zeggen zijn wat je wordt moeten zien fijn. Maar waar je worden gaan en dit wat je worden uitvoeren, er worden duizenden en duizenden mensen van je volk en je vriendschap, wat door er gezegd worden, door er heiling vingen en die worden hier aankomen. Je wordt het eerste zijn wat er worden verabrennen komen. En de anderen worden hier aankomen. Nou, heeft het irgendwas gemeint? Heeft het irgendwas gezegd? Wat de mij zegt, wat leeft Jack? Ik geloof niet, we gaan wij opgemaakt worden en meer en meer mensen zijn hier in dingen aankomen. Wat deed het voor die Jack van daar aan de aanwas, of van een einzelne hier? Wie we was en een woord opgegeven heeft, een woord gekost heeft, dit te beschikken, wat checkst de naam van bezit? Ook in Dietscha, ook in Plautdietsch. Ik wil zeggen dat dat is een zeer wichtig ding wat je hier doen. Ik check dan beter naar ons in de Bijbel, die geschichte van wie David Goliath het aanbrengt. Dat wordt een mens. Maar hij stond door voor de rein ganse volk. Ja. En dat is het aanzien wat je hier doen hebt. Die zijn mijn familie. Waar je weer door voor het ganse volk. En die had de weg opgemaakt voor het ganse volk. Dat is fijn. Ik moet hier naar bij zijn, dankzij Jack. Ik geloof dat we mögen weg op. Ik geloof dat veel zich ook voor ons alleen. Maar ik wil best van daar zeggen dat we zijn niet de enige. Er zijn al veel andere mensen, ook Duitse mensen, een grotere motor, een kleinere motor, ook niet Israël gevaren. En haar enige dingen is dat beschakt. Ik wil dan maar niet zeggen dat, oh, we zijn nu, dat is nu plus ons, plus wie. No. We weer eind van die, wat God correct buchstäblich in plan verzeihen deed, in dat mogelijk maakt dat uit te leven, van Anfang bij de eind, wie weer eind van die. En ik wil dat vandaag hoog hebben, dat wat God dergans af kan beschikken. Ik vreem je dat dat is een grote verdediging, ook een grote ondergang te dezelfde tijd. Dat God het af mogelijk gemaakt dat we dit kunnen uitleven en derg beleven. En ik wil hiermee blij zijn dat wherever du best, wherever dat aangeheerd heeft, ik wens die God te zijn. En wanneer zijn jaft dat het niet versterkt, niet dat hinterkomt, wanneer je ergens in waar nofings, of Jack nofings, ergens op WhatsApp, of op e-mail, of wat immer, die best vrij te vragen stellen,
was immer die anlegt, wir wollen Versicherte beantworten, wir wollen vielleicht nicht alle Kerne beantworten, aber das ist eine ganz offene, freie Sache für alle. Noch einmal hier, Frank Thiessen, mit dieser Botschaft sind wir nu te eng. Direkt subscribe hier auf YouTube. Fängt uns auf WhatsApp oder auf Facebook. Schreibt uns an E-Mail. Laat uns weten wat je dit gaat, wat je veel hebben deze boodschappen. We zijn werkteam hier über uittussen, maar van reden. Wat de hel je schafft aan ons leven en jullie leven. Laat ons weten.